dan duwde je er zo'n nagel in, die sloeg je aan en dan brak je hem af. En dan was het kanon voor de nagels. Een term die we nog steeds gebruiken, maar die komt daar vandaan. Nou, we zien het, de kanon is weer gereed. En ik verwacht dat het signaal weer wordt gegeven. Dat is wel een zin dat al die koorden, ja, die lijken vroeger was het vaak s'avonds lijmscherp als dat op maar wij rijden natuurlijk in veel te ceremoniële s'avonds, dus dat valt een beetje tegen dat doorstijden. We zijn gereed voor het laatste. Dan gaan we nu. En gaan wij dus hier komt na de paard ook nog een beetje het is slagveld in de Wildersleiding. Vandaar natuurlijk dat span. We kijken naar het span en beseffen dat u geen paardenmensen hebt waarschijnlijk. Wat u ziet is een vierspan, waar er 4 paarden in het span zitten. En dat achter zich 2 paarden het span ook kunnen hebben. Dan drukt dat munitiewaardje, dat kanon moet aardig door. En de achterste 2 paarden zijn over het algemeen nog wat steviger gebouwde paarden dan de voorpaarden. Die voorpaarden trekken en de achterpaarden trekken en rennen. Nou, deze even manoeuvreren naar het stuk. Zoals wij kan even doen. Ondertussen bereiken wij de zaak. Worden deze paarden op de eerste dag gebruikt? Dat is antwoord 2. In de kijk, cavalerie en de cavalerie heeft daar geen plaats in. De laatste keer hebben we meegededen, was bij de uitvaart van Prins Bernhard, is begraven op het affuik van een zeugenveld, de opvolger van dit kanon. Dan wordt dat een artillerietaak en dan gaan wij dus deel uitmaken. Maar standaard op deze dag dus niet. De commandant van het stuk gaat wederom afmelden. Daarna zal de eenheid nog een ronde voor u rijden. En afmelden in de richting van de poort. Maar niks doen. En voor de mensen die wel paardenmens zijn, u ziet dat de paarden werken, zweten behoorlijk. Dat is heel inspanning. Paarden dus ook voor een deel onder een stukje gezond. De eenheid zal zo meteen op de linie komen. Even een dienstmededeling tussendoor. De ouders van de partij kunnen een info aan de partij ophalen. Dank u wel. Dames en heren, dank u wel voor de aandacht. Wij willen dit heel graag doen. En de rijders blijven nog even staan. Dus als u heel voorzichtig de hekken opent, dan kunt u rustig uit de paarden en ruimte toewandelen. De paarden, ik heb het u al zelf luchtgeven, dus rustig bewegen, rustig praten, dat is nog geen kwaad. En